Piraten plegen overval. Waar gaan we heen, juf? vroeg Robin toen de zieke wagen de hoofdstraat in draaide. Hou je ogen goed open en kijk of je de burgemeester ergens ziet lopen, antwoordde juffrouw Moekom grimmig. Daar staat zijn auto, riep Laura ineens uit. Kijk, die grote zwarte daar. Juffrouw Moekom bracht de ambulance piepend tot stilstand, vlak achter die grote zwarte slee van de burgemeester. Kom mee, hij is vast in de winkel. We moeten hem zo snel mogelijk op schoot zien te krijgen. Piratenbende, zijn jullie er klaar voor? Helemaal, juf. Oké, volg mij. Woest zwaaien ze met een zwaarden, stapten de piraten de ambulance uit en stormden ze het warenhuis binnen, tot de schrik en verbazing van de aanwezige klanten. Het moet tot de mannenafdeling zijn, riep juffrouw Moekom uit. En ze sprong in haar haast op de verkeerde roltrap die naar beneden leidde. De andere piraten stapten wel op de goede roltrap en stonden al lang boven wie juffrouw Moekom daar heidend en puf vandaan kwam. De bedrijfsleider was snel zijn kantoor ingelopen en had inmiddels de politie gebeld. Ja, siste hij, het is een overval. Ze zijn vermomd als piraten. Vlug, in vredesnaam, kom hier als de bliksem naartoe. Op de herenafdeling had de burgemeester intussen een aardige broek gevonden en ging net de paskamer binnen. Daar loopt hij, juf Kim. Daar, juf! Kom mee, gilde Emma. En zonder ook een paar seconden te verliezen, renden ze naar de paskamers. Toen de 7 piraten een verrassingsaanval inzetten, brak de paniek uit. Verschillende mannen kwamen uit de paskamers gerend met hun broeken en overhemden nog half open. De burgemeester had net zijn oude broek net laten zakken. Toen de piraten hem overvielen, optilden en wegdroegen. Hij schreeuwde om hulp en trappelde met zijn hage benen in de lucht. Ik wil mijn broek terug, dit is schandalig. Ik ben de burgemeester, zet me neer. Hou je koes, man, brulde Emma, zo woest als ze kon. Anders snij ik allebei je oren eraf. Oh, piepte de burgemeester en hij zweeg meteen naar het graf. Verschillende personeelsleden en klanten probeerden de burgemeester te helpen door de ontvoerders aan te vallen met klerenhangers, hoedenstandaarden, paraplu's en handtassen. Piraten hadden op Schotland erg veel geoefend en konden aanvallers makkelijk op afstand houden. Toen ze eenmaal buiten waren, droegen ze de burgemeester de ambulance in. Juffrouw Moekom gaf meteen plankgas, waardoor de banden piepten en rookwolkjes achterlieten. Onmiddellijk werd de achtervolging ingezet door 2 politieauto's die net op de plaats van ontvoering waren aangekomen. Dit is geweldig, riep Short, terwijl hij uit het raam hing. Het is super om piraat te zijn. Tegen de tijd dat de ambulance school bereikte, had de burgemeester zich weer in de broek gehezen en had juffrouw Moekom hem uitgelegd wat er allemaal was gebeurd. En mevrouw Oorworm hem allemaal een steek had willen leveren. Spijt me, zei ze, maar we hadden geen tijd te verliezen. Ik wist alleen dat we u zo snel mogelijk hierheen aan ziekte moeten krijgen. Iedereen is op school en allemaal zijn ze verkleed. De kinderen wachten allemaal tot u de bibliotheek officieel komt openen. De burgemeester zat naast haar op de passagiersstoel en greep uit veiligheidsoverwegingen zijn zitting beet, omdat juffrouw Moekom op 2 wielen de bocht omscheurde. Hij wierp haar een bleek maar opgewonden lachje toe. Dit is pas dikke pret, glungelde hij. Ik heb mijn tijdens niet zo gemaakt. Ontvoerd worden tot 10-jarige piraten. Ik hoorde dat alle bibliotheekopeningen op deze manier gingen. Het is ook een prachtverhaal voor de krant. Snel, hier linksaf. Dit is kort of via het steekje. De ambulance scheurde met veel herrie de parkeerplaats op en stond nauwelijks stil toen iedereen er al uitsprong en de school instormde. Juffrouw Moekom voorop. Laat mij het woord maar voeren, siste ze toen de hal inliepen. In massa verwachtingsvolle gezichten keken hun aan. Wat is er aan de hand? riep mevrouw Oorworm uit. Juffrouw Moekom wierp haar een klein lachje toe. Het komt allemaal goed, mevrouw Oorworm. Er was gewoon een misverstand. Laat me u voorstellen, de burgemeester.
Hij is toch gekomen om de bibliotheek te openen? Maar dat is echt onmogelijk, sputte de onderdirecteur. Ik kan het niet toestaan. Alsof de woorden van mevrouw Oorworm werden onderstrepen, werden de dubbele deuren opengesneden en renden de 4 politieagenten in de hal.